Het moeilijkste moment was eigenlijk aanvaarden dat al je vrijheid gaat wegvallen. Je hebt een heel plan uitbedacht en dat valt allemaal stil. Je moet het allemaal opbergen en allemaal op hold zetten en daar had ik het wel heel moeilijk mee. Warriors VZ2 geeft mensen die vochten tegen kanker een dag in de spotlight. Vanessa richtte het project 4 jaar geleden op, nadat haar babysit Apolline kanker kreeg. Dat is nogal een bom geweest die in huis sloeg. En aangezien dat ik zo wel van de wereld ben van de fashion, heb ik haar overal meegenomen naar shoots. Hebben we haar een lookings gegeven, is er zo'n heel team, toch zeker 6-tal fotografen, hebben haar gefotografeerd. En we hebben dat zo 2 jaar gedaan, dus eigenlijk het Haanse ziekteproces. Van gezond tot eigenlijk het uitvallen van het haar, tot volledig kaal, tot het volledige genezingsproces, hebben we eigenlijk gefotografeerd. En op een zekere dag is iemand naar mij gekomen en gezegd, ik moet daar iets mee doen. Het fijne eraan was dat ze zo wat lichtjes in haar ogen kreeg als ze een fotoshoot mocht doen, dat ze gelukkig was, dat ze weer naar iets kon uitkijken, dat ze zich weer mooi voelde, dat ze zich sterk voelde. Vandaag is het de beurt aan Dana. Ze is 25 jaar en kreeg na een strijd van 6 maanden te horen dat ze de kanker overwonnen heeft. My sunny one shines so sincere. Sunny one so. Momenteel voel ik me eigenlijk heel goed. Ik ben heel snel hersteld en daar ben ik al heel blij om. Ik hoop dat het goed gaat blijven gaan. Sunny. You smiled at me and really. Deze shoot is voor mij een beetje terug opnieuw wat meer zelfvertrouwen krijgen. Want als je ziek wordt, als je kanker krijgt, dan neemt toch wel heel veel van jezelf beeld af. Je krijgt het gevoel dat je niet meer aantrekkelijk bent of dat je minder, ja, gewoon er minder goed uitziet dan voordien. Fijn opgemaakt te worden, mooie kleren aan te krijgen, komt toch dat zelfvertrouwen wel meer terug.